voel me hier wel echt thuis hier in Baselland. Ik ben veel vaker buiten, in de bossen of in de bergen. Dat spreekt me heel erg aan, dat vind ik heel erg aangenaam. In onze serie In de Bergen op zoek naar gaan we op pad met Nederlandse locals die in verschillende regio's van Zwitserland wonen. Ze laten ons hun persoonlijke highlights zien en vertellen waarom ze zo dol zijn op de herfst. Dit keer zijn we bij Nick in Baselland. In Baselland voel ik me wel degelijk thuis. Het is erg aangenaam hier wonen. Dicht bij de natuur, je gaat de straat uit, je bent in de natuur. En toch ook niet al te ver van de bewoonde wereld. Als je Zwitserland binnen komt rijden, dan rij je Baselland ook al gelijk binnen. En het is wel gelijk waar je de natuur ontmoet van Zwitserland. En ik kan alleen iedereen aanraden om ook echt een stop te maken en te genieten van de uitgestrekte bossen en heuvels waar echt veel te doen is. De herfst is een seizoen aan zich. Je krijgt nog vaak die nazomerse klimaten mee te pakken. Het is zonnige dagen met mooie golden hour sunsets. En natuurlijk ook het bos die van kleur verandert. En de ene keer loop je er langzaam doorheen en de andere keer ga je er hard doorheen fietsen. En dat is, het is gewoon een beleving iedere keer weer. Aanrader is om bij Sisachervlue langs te gaan. Je kan daar in principe de berg oprijden en daar begint dan je wandeling. Een kleine wandeling om naar het uitzichtpunt te gaan. Je hebt gelijk een van de mooiste uitzichten van de regio. En daarnaast ook een heerlijk restaurant om typische Zwitserse lekkernijen te proberen. Het heeft echt de typische culinarische delicatessen zeg maar, op de kaart staan. En ze gaan ook met hun seizoen mee. Ja, het is gewoon een beleving aan zich. Ja, ik eet graag natuurlijk het vloeibare goud van Zwitserland. De kaas, dus de kaasfondue. Wat natuurlijk altijd een gezellige gelegenheid is, want je deelt toch samen de kazen. Vanaf de Sisachervlue naar de Bischofstein is zo goed als vlak. Niet echt een hele moeilijke lange wandeling, misschien 25 minuutjes. Maar zeker de moeite waard. Het biedt toch weer het uitzicht over de regio van een ander perspectief. En dan sta je toch in een stukje historie van Baselland. Een tip voor wijnliefhebbers is rij naar een van die wijngaarden, klop op de deur en begin een proeverijtje. Deze wijnen die worden slechts verkocht in deze omgeving en we zijn er hartstikke trots op. Ze zijn heerlijk. Je stapt in iemands leven. Dit zijn mensen die met passie druiven verbouwen en fermenteren in wijn. En natuurlijk is ook gewoon de proeverij heerlijk. Er is voor alles en iedereen wel wat te proberen. Mijn grootste hobby in deze regio is toch wel mountainbiken. Ik vind het heerlijk om na werktijd zo even die fiets op te springen, een rondje van 2 uur te maken. En een beetje die adrenaline op te pompen. Ja, ik ben eigenlijk echt een uitzichtrijder. Ik hou ervan om niet al te lang naar boven te klimmen en dan heerlijk erboven langs verschillende blikken over de regio te werpen. Om vervolgens met een beetje een goede vaart weer die berg af te racen. En het liefst een beetje off-road, zeg maar. Om toch een beetje die spanning erin te houden. Heerlijk. Ik ga graag uit eten met mijn vriendin en met Nolly. Op zo'n date night kan je ons wel degelijk in de betere restaurants in de regio vinden, zoals bijvoorbeeld Bad Schauenburg. Wat ik belangrijk vind als wij op een avondje uit eten gaan, is dat het eten uit de regio komt. Natuurlijk gewoon uitstekend is van smaak en toch ook weer iets anders biedt dan wat je in andere restaurants niet zo snel zal vinden. Het oude centrum van Liestal is het bruisende hart van de regio. Het heeft nog echt wel een oude stijl die Zwitserland kenmerkt. En ja, het is alsof je een soort middeleeuwse omgeving bevindt. En in 1 keer per jaar dan is er een soort van culinaire week. Genusswoche noemen ze dat. En dan kan je van alles en nog wat proberen. En ook natuurlijk zelf inslaan.
Het uitzichtpunt van Liestal is wel echt een mooie plek in Liestal om het van een ander perspectief te zien, de regio te zien. Vanaf daar lijkt ook alles als miniatuur en kun je het leven zo voorbij zien gaan en ja, top plekje. Ja, de herfst is echt een aanrader voor iedereen. De natuur is in transitie, er komen hartstikke mooie kleuren in de bossen naar voren. Er zijn genoeg activiteiten voor iedereen wel wat wils. En de heerlijke rust.